Goedemorgen, broeders en zusters, jongens en meisjes. Wij beginnen de voorzang met lied 1. Daar gaat een lam en draagt de schuld van snode schuldenaren. Wij vervolgen de voorzang met lied 2. God is tegenwoordig, God is in ons midden.
En wij sluiten de voorzang met lied 3. Ik heb geloofd en daarom zing ik van genade. Ik wens u allen een gezegende dienst toe en goede aandacht. De mensenzoon is niet gekomen om gediend te worden, maar om te dienen en zijn leven te geven als losgeld voor velen. Met dit woord van de week, gehaald uit Matthäus 20, vers 28, wil ik u namens de Oudste Raad welkom heten in deze dienst. Ik heet ook welkom gemeenteleden die na lange tijd weer ons midden zijn. En gasten. We hebben doorgekregen dat er enkele gasten in ons midden zouden zijn. Ik weet niet of ze het gehaald hebben. Ik zie hier broeder Geerling. Is er een broeder? Oh, die is er niet. En de familie Klein Hans uit Zeist. Welkom, zuster en broeder. En zuster de Visser. Die is er ook nog niet. Dus gasten, welkom. Voelt u zich thuis. En ook welkom de gemeenteleden die ons via de livestream volgen. Welkom, welkom. En deze dienst gaat voor dominee Lindner. En ik vraag u beleefd om uw mobiel of op stil te zetten of helemaal uit te schakelen. Ik geef u mee onze dagteksten van vandaag, zondag 17 maart. Deze zondag is in onze kerkelijke jaartelling de vijfde Lijdenszondag en heet Judica. Dit betekent, doe mij recht, o God, en het is gebaseerd, het gestoeld op Psalm 43, vers 1. Het dagwoord komt uit Jesaja 44, vers 3 en het luidt, ik zal water uitgieten op dorstige grond, water stromen over het droge land. Ik zal mijn geest uitgieten over je nazaten en mijn zegen over je telgen. Ik zal water uitgieten op dorstige grond, water stromen over het droge land. Ik zal mijn geest uitgieten over je nazaten en mijn zegen over je telgen. Het leerwoord is gehaald uit Johannes 7, vers 37.
Jezus riep, laat wie dorst heeft bij mij komen en drinken. Johannes 7, vers 37 zegt, Jezus riep, laat wie dorst heeft bij mij komen en drinken. Het bijbehorend lied is van Hendrik Pierson. Dorstigen komt tot de wateren des levens. Hongerigen neemt van het hemelse brood. Hier is de spijs en de lafenis tevens. Hier de vervulling van iedere nood. Wacht toch geen heil van hetgeen niet verzadigd. Ziet hoe zijn gunst u zeer rijk begenadigt. We vervolgen onze dienst met het zingen van als een hert dat verlangt naar water, zo verlangt mijn ziel naar u. In de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen de werken van zijn handen. Amen. Zusters en broeders, jongens en meisjes, welkom bij deze dienst op deze zondag. Judica, vijfde Lijdenszondag. Dat betekent volgende zondag is Palmzondag. Gaan we Hosianna zingen. Dus kunnen we ons alvast, laat maar zeggen, op voorbereiden. Twee keer in het jaar doen we dat. Dus Hosianna volgende week. En dan hebben we al Pasen. Dus het gaat heel, heel snel en met een snelle tempo. Dus en afgelopen week hadden we al één warme dag volgens mij.
Maar volgens mij denkt onze verwarming dat ook, dat het nog een warme dag is. Hè? Want het is toch wel nog een beetje fris vandaag of zo. Maar we hopen dus dat dat toch wel warmer wordt, ook richting Pasen. En ook warmer wordt hier vandaag bij ons in de dienst. Mag ik u vragen om op te staan? Ik wend mij tot u, Heer. Niets wie op u hoopt wordt teleurgesteld. Heer, wijs mij de weg, leg mij uit hoe ik moet gaan. Let daarom niet op onze zonden. Denk steeds met liefde aan ons. Heer, uw liefde reikt tot de hemel, uw trouw tot in de wolken. Uw liefde, Heere God, is een kostbaar goed. Bij u is de bron van leven. Thank you.
Goedemorgen jullie. Gaat het goed? Gaat het goed op school eigenlijk? Wat voor cijfers hebben jullie op school? 9? 7? 8? 10? 6 heb je. Nou, dat is ook in ieder geval alles heel goed. Mijn grootmoeder zei altijd, 10 is voor God. 9 is voor de meester. En als je een 8 kan halen, nou dus, dat kan je wel allemaal zeggen, hè? Dan kan je tevreden zijn. Nou, dus dat is in ieder geval heel, heel fijn. Maar ja, hoe doen de leraren dat eigenlijk? Hoe geven ze jullie een cijfer? Worden die 's ochtends wakker en dan zeggen ze, oh ja, die krijgt een 8. Geen idee? Hoe komen die bij die cijfers die jullie krijgen? Heel graag kijken of het antwoord goed is of niet. Ja? Dus wat je moet test maken of zoiets. Dan kijken ze of dat allemaal goed is. Dan staan ze te turven. Oké, antwoord juist, antwoord juist, antwoord juist, antwoord juist. Dus alle antwoorden juist krijg je een 10 eigenlijk. Hè? Als alle antwoorden juist zijn. Oké, maar gaat God ons ook een cijfer geven eigenlijk? Nou ja, moeilijk. Geeft God ons een cijfer? Wat denkt u? Maar ja, hoe gaat God dat dan doen? Om te kijken of we dat goed doen. Geeft hij dan ook een test? Ga je zondags naar de kerk, dan komt de dominee, geeft iedereen een test, wil even kijken of God zegt dat u het goed doet. Hoe zou je dat doen? Wat denken jullie? Hoe gaat God beoordelen of u het goed doet? Willen we liever niet weten, hè? Kan het misschien, laten we zeggen, misgaan of zo, hè? Dus, nee, maar een test van God? Eigenlijk niet. Maar goed, bepaalde dingen zal hij natuurlijk wel willen. Hij zal natuurlijk willen dat we wel goed eigenlijk leven. Dat we lief en aardig zijn voor de andere mensen. Dat we niet stelen en al die dingen. Dat wil hij natuurlijk zeker. Maar wat beoordeelt God bij ons dan? Als we zullen kijken hoeveel fouten maken we in het leven. Wat voor cijfer zou u krijgen? We glimlachen eerder en daarachter verbergen we eigenlijk al dat. Wat misschien niet zo goed gaat eigenlijk. Hè? Dus, wat gaat God beoordelen? Weten jullie wat God beoordeelt? Die veroordeelt wat veel belangrijker is dan alles, is of je op hem gaat vertrouwen. Dat beoordeelt hij, vindt hij belangrijker als dat dingen bij ons in het leven soms mis kunnen gaan. Want dingen kunnen soms misgaan. Hè? Gaat niet alles even gladjes bij ons. We hebben niet altijd dus de hoge cijfers. Maar voor God is belangrijk niet dat we fouten maken, maar wat we dan doen als dingen soms misgaan. En dat hij zegt van nou, als je op mij vertrouwt, dus dan kunnen we veel verder gaan met elkaar. Dus op God vertrouwen in elke situatie van ons leven, dat is wat veel belangrijker is dan dat we altijd ontzettend hoog moeten scoren. Dus dat je altijd weet van wat er ook is, ik kan altijd naar God gaan en hij gaat met mij verder. En ook denk ik dat het niet verder gaat, maar met hem samen zal dat wel lukken. Nou, nemen jullie dat mee naar de zondagschool? Veel plezier. Wij zijn blij met jullie, dus en wij zingen God dankend, als jullie dan naar buiten gaan. Dank u voor deze nieuwe morgen, dank u voor deze nieuwe dag.
De eerste schriftlezing mogen wij nu horen. Ik zal, broeder Vasseur, als ouderling van dienst u vragen om voor ons te lezen uit de brief van de Hebreeën uit het 5e hoofdstuk, de versen 1 tot met 9. Ieder mens die tot hoge priester wordt gekozen, behartigt de belangen van de mensen bij God. Hij brengt gaven en offers voor hun zonden. Doordat hij zelf weet wat zwakheid is, is hij bij machte begrip op te brengen voor hen die uit onwetendheid dwalen. En daarom moet hij niet alleen offers opdragen voor de zonden van het volk, maar ook voor zijn eigen zonden. Niemand kiest zelf voor die waardigheid. Men wordt daartoe door God geroepen, zoals ook met Aaron gebeurde. Christus heeft zich de eer hoge priester te worden evenmin zelf verleend. Dat deed degene die tegen hem zei: jij bent mijn zoon, ik heb je vandaag verwekt. Ergens anders zegt hij iets vergelijkbaars. Jij bent priester voor eeuwig, zoals Melchizedek. Christus heeft tijdens zijn leven op aarde onder tranen en met luide stem gesmeekt en gebeden tot hem die hem kon redden van de dood en werd verhoord vanwege zijn diep ontzag voor God. Hoewel hij zijn zoon was, heeft hij moeten lijden en zo heeft hij gehoorzaamheid geleerd. En toen hij naar de uiteindelijke volmaaktheid gevoerd was, werd hij voor allen die hem gehoorzamen een bron van eeuwige redding. Tot zover onze schriftlezing. Bedankt, broeder Vasseur. Geloof is dat men God vertrouwt en vast op zijn belofte bouwt. Thank you.
Wij luisteren naar de tweede schriftlezing, tevens onze preektekst. Een verhaal uit het Oude Testament, uit Genesis 22, de verse 1 tot met 13. 14 zijn het eigenlijk, ja. En wij horen dan dat boek Genesis, dat verhaal als volgt. Enige tijd later stelde God Abraham op de proef. Abraham, zei hij, ja, ik luister, antwoordde Abraham. Haal je zoon, je enige, van wie je zoveel houdt, Isaac. En ga naar het gebied waarin de Moria ligt. En daar moet je hem offeren op een berg die ik je wijzen zal. De volgende morgen stond Abraham vroeg op. Hij zadelde zijn ezel, nam twee van zijn knechten en zijn zoon Isaac met zich mee. Hakte hout voor het offer. En hij ging op weg naar de plaats waarover God had gesproken. Op de derde dag zag Abraham de plaats in de verte liggen. En toen zei hij tegen de knechten, blijven jullie hier met de ezel. Ikzelf, ik ga met de jongen verder om daar ginds neer te knielen. En daarna komen we naar jullie terug. Hij pakte het hout voor het offer, legde het op de schouders van zijn zoon Isaac. En nam zelfs het vuur en het mes. En zo gingen die twee samen verder. Vader, zei Isaac. Ja, mijn zoon, ik luister, antwoordde Abraham. We hebben vuur en hout, zei Isaac. Maar waar is het lam voor het offer? En Abraham die antwoordde, God zal zichzelf van een offerlam voorzien, mijn zoon. Zo gingen die twee samen verder. En toen ze waren aangekomen bij de plaats waarover God had gesproken, bouwde Abraham daar een altaar. Schikte het hout erop, bond zijn zoon Isaac vast en legde hem op het altaar op het hout. En toen pakte hij het mes om zijn zoon te slachten, maar de engel van de Heer die riep vanuit de hemel, Abraham, Abraham. Ja, ik luister, antwoordde hij. Raak de jongen niet aan, doe hem niets, want nu weet ik dat je ontzag voor God hebt. Je hebt mij, je zoon, je enige niet willen onthouden. Toen Abraham om zich heen keek, zag hij achter zich een ram die met zijn horens verstrikt was geraakt in de struiken. En hij pakte het dier en offerde dat in plaats van zijn zoon. En Abraham noemde die plaats, de Heer zal erin voorzien. Vandaar dat men tot op de dag van vandaag zegt, op de berg van de Heer zal erin voorzien worden. Tot zover dit verhaal. Ik denk vanaf de zondagsschool kennen de meeste mensen dit verhaal. En dat is soms ook een verhaal waar je een beetje de rillingen, denk ik ook, over je schouders en je rug lopen. Heere God, dank u wel voor deze zondag vandaag. Dank u wel voor de mogelijkheid om hier te kunnen zijn en via de stream deel te nemen aan deze dienst. Dank u wel, Heere God, dat u juist naar ons omkeek, dat u ons altijd blijft roepen. Ook zijn wij niet altijd degene die willen luisteren naar dat wat u ons te zeggen hebt. Maakt u ons vrij om daadwerkelijk uw woord in waarheid dan ook te kunnen spreken. Maakt u ons open om uw woord te horen. Dat het niet alleen dat ene oor ingaat, dat andere weer uit, maar dat het blijft in ons hart. Dat het woord juist dat is wat wij ons hart mogen bewegen en van daaruit mogen leven. In de naam van
uw Zoon Jezus Christus. Amen. Beste zusters en broeders, hier in de EBG-kerk aan de Avenue Concordia en iedereen die natuurlijk ook via de stream deel uitmaakt van deze kerkdienst die digitaal aanwezig is of die dienst later dan terugkijkt. Lieve gemeente, ik weet niet wanneer u de laatste keer een test hebt moeten ondergaan. Was het bij rijbewijs? Diploma op school, bijscholing, ergens een andere opleiding. Was het misschien een gezondheidstest bij de dokter? Maar één ding weet ik zeker. Wij houden eigenlijk niet echt van testen. Je bent zenuwachtig. Je hebt zweterige handen. Je knieën knikken en je hebt zo'n raar gevoel in je maag. Je twijfelt of je ook alles weet wat je moest leren. Misschien ja, was het toch niet zo verstandig om pas gisterenavond te beginnen voor die toets te leren. Niet te vergeten de onzekerheid daarover. Dat je iets gevraagd wordt waarover je, ja, waarop je helemaal niet bent voorbereid. En naarmate wij ouder worden, zijn we misschien blij als die tijd voor ons voorbij is. Hè? Nou, dat hebben we wel gehad. Nooit meer een test doen. Ik heb al dat laten blijken wat ik moet weten en wat ik kan. Als u dat denkt, moet ik u jammer genoeg teleurstellen. Dat bedoel ik niet alleen. Dus ook in je werk, hè, word je constant, moet je bijscholen en weer leren en ook daar weer tests doen. Maar de tijd om getest te worden hoort ook op andere vlaktes nooit op. Dan misschien niet door welke instantie ook, maar door het leven eigenlijk zelf. Als u net naar dat verhaal van Abraham hebt geluisterd, dan hoort u dat hij ondanks zijn hoge leeftijd, dus dat hij ondanks dat hij eigenlijk al lang beloofd heeft om God te willen volgen, ondanks al dat moet hij toch nog een test ondergaan. Wat ons dat laat schrikken, is misschien niet alleen het feit dat wij getest worden, maar wat er gevraagd kan. Hebt u goed geluisterd? Hebt u goed geluisterd wat God aan Abraham vraagt? Je kan haast boos worden als je dat hoort. God vraagt een vader om zijn kind te offeren. Wat voor een test is dat? En wat voor een God is dat die dat vraagt? Is dat de God waarvoor ik gekozen heb om vandaag hier in de kerk te zijn of de dienst via de stream te volgen? En je moet zich dat eens goed voor ogen houden. Eerst geeft God aan Abraham en zijn vrouw Sarah een zoon die ze eigenlijk zo zeer gewenst had. En dan, 15 jaar later ongeveer, willen hen dat kind weer wegnemen. Hoe wreed kan dat zijn? God doet zoveel moeite om hun een kindje te geven, want ze konden allang geen kinderen meer krijgen, zo oud waren ze. En kinderen waren toen eigenlijk, nou ja, de verzekering voor de verzorging als je oud werd. Tot de spreken die je pensioenfonds, zou je kunnen zeggen. Dus zonder kinderen was je, als je niet meer kon werken, ja, daar was je eigenlijk verloren. Zonder kinderen, er was niemand die voor je zorgde. En zo dreigde dat ook te gebeuren. En dat was zo erg dat Sarah zelf Abraham had voorgesteld
om met een andere vrouw samen een kind te krijgen, zodat zij samen verzorgd waren. En toch had God hun de wens verhoord en ze krijgen ook nog een zoon, Isaac. Kunt u zich voorstellen hoe blij die twee eigenlijk geweest moeten zijn? Dat kind, dat is de zon van hun leven. En dan, jaren later, zegt God tot Abraham, roep je zoon, je enige, van wie je zoveel houdt, Isaac, en ga met hem naar dat gebied waarin de Moria ligt. Daar moet je hem offeren op een berg die ik je wijzen zal. Wat voor een test is dat? En ik denk niet dat een van ons zal wensen om die test te moeten ondergaan. God, die weet donders goed dat dit hun enig kind is. Hij weet precies hoeveel Abraham van hem houdt en toch vraagt hij de vader om zijn zoon te offeren. Wat een vredetest. En al dat om te weten te komen of Abraham wel gehoorzaam is? Zou u dat ook doen als u morgen de stem van God gaat horen? Zou u dat doen om dat wat voor u het meest belangrijke en waardevolste in uw leven is, om dat te offeren? Zou u God ook gehoorzamen als hij u dat vraagt? En wat voor een vader is Abraham als hij dat dan nog wel wil doen? Weet u, rond 50 jaar geleden is dat, daar heeft een Amerikaanse psycholoog, Stanley Milgram heet hij, een experiment uitgevoerd. Om te testen hoe ver mensen gaan in hun gehoorzaamheid tegenover autoriteitspersoon. En de testpersoon, die werd verteld dat ze deel uitmaken van een onderzoek, dus waarbij zij de rol van een leraar zouden hebben. En aan hun werd getoond een tweede persoon in een andere kamer. Die was aangesloten aan allerlei elektrische kabels. En zij zaten in een andere ruimte met de onderzoeksleider achter hen. En ze moesten vragen stellen aan die personen die ze moesten beantwoorden. En bij elk verkeerd antwoord moest de leraar hen een elektrische shock geven. Eerst zwak. En naarmate de verkeerde antwoorden toenamen, altijd sterker en erger. En toen ze dan uit de andere kamer de geluiden van pijn hoorden en die steeds erger werden, bleef de onderzoeksleider wel op de leraren inpraten, dus om eigenlijk dus niet op te houden, dus dat zij dus dan toch nog wel een straf uitvoerden aan de mensen die daar zaten. Het is alles in het dienst van de wetenschap, hebben ze gezegd. En ook werd het schreeuwen meer en meer, dat hulpgeroep wordt erger of verstomde het helemaal. Toch bleef de leider bij de testpersonen daarop aandringen dat ze moesten doorgaan om bij verkeerde antwoorden stroomstoten te geven. Weet u dat alleen 1/3 van de testpersonen het experiment heeft afgebroken? Alle andere 2/3. Die hebben de aanwijzing tot het einde opgevolgd en elk fout werd wreed afgestraft. Wat ze niet wisten, is dat de personen die
in de andere kamer zogenaamd verbonden waren aan de elektrische kabels, eigenlijk bij dat team van de onderzoekers hoorden en ze alleen toneel speelden. Want het werd niet getest of ze door de straf beter gingen leren. Nee, dus het ging veel meer om de bereidheid van de leraren om hun eigen morele bezwaren opzij te zetten en anderen pijn te doen. Zogenaamd voor een hoger doel. Tot aan het doden van iemand toe. Hoe wreed kunnen mensen zijn? Trouwens, bij de resultaten van het onderzoek was er dan geen verschil tussen het gedrag van mannen en van vrouwen. Is dat de test die Abraham ook moest ondergaan? Is God dan ook iemand die van Abraham de bereidheid eist om zijn eigen kind te doden? Test God je daadwerkelijk of Abraham zo gehoorzaamt? Maar juist dat is het niet wat God van Abraham wil weten. Dat denken we wel. Maar zijn gehoorzaamheid is niet het onderwerp van deze test van God, maar eigenlijk heel iets anders. En om te begrijpen waarom het God bij deze test gaat, moeten we eigenlijk teruggaan een beetje in de tijd. De tijd voor de geboorte van hun zoon, de geboorte van Isaac. God had toen aan Abraham en Sarah niet alleen een zoon beloofd, maar nog veel meer. De zoon zal de basis zijn van een groot volk dat uit zijn nageslacht zou komen en ze zal dat land krijgen waar ze in vrede konden leven. En Abraham en Sarah, die hadden God toen uitgelachen. Wat, wij oude mensen zullen nog een kind krijgen? Dat kan toch niet? Ze hadden niet geloofd in dat belofte wat God hun heeft gemaakt. En dat bij God eigenlijk alles mogelijk is. En pas toen Sarah zwanger werd, gingen bij hun eigenlijk de ogen op. Ze hebben het zelf meegemaakt. Als God je iets belooft, hoe onmogelijk dat misschien ook lijkt, God maakt het waar. Bij God is het niet praatjes, vullen geen gaatjes. En toen Abraham dan van God gevraagd werd om zijn zoon te offeren, strubbelt hij ook helemaal niet tegen. Hij lacht niet, hij klaagt niet, hij gaat niet in discussie, maar Heere God, hoe kan dat? Nee. Zonder te vragen, zonder weerwoord, dus maakt hij zich rechtstreeks met zijn zoon op de weg. En dat is niet een teken dat hij een slechte vader is. Het is niet een teken daarvan dat hij een blind gehoorzaam heeft tegenover God. Wat het ook misschien mag kosten. Het toont veel meer dat Abraham goed heeft geluisterd naar God. En dat hij hem gelooft. Want geloven is niets anders dan vertrouwen. Vertrouwen daarop dat God waarmaakt wat hij ons belooft. Wat had God beloofd? God beloofde hun een zoon en dat daaruit een groot nageslacht zou komen. Wat gebeurt? Ze krijgen daadwerkelijk een zoon. Tot zover heeft God zijn belofte wel waargemaakt. Maar als Gods belofte zal uitkomen dat Isaac de vader van een groot volk zal zijn, dan kan die eigenlijk niet sterven. Dan moet hij toch blijven leven. Want anders geen nakomeling. Dus ze zijn op
het moment dat God Abraham die vraag stelt en daarmee hem uit de slaap haalt. Twee mogelijkheden. Of God heeft gejokt en maakt helemaal niet waar wat hij beloofd heeft. Of je kan daarop vertrouwen, op Gods belofte. En dan kan Abraham gerust met Isaac op pad gaan, want hij weet dat God voor een andere oplossing zal zorgen. Abraham vertrouwt daarop dat God waarmaakt wat hij eenmaal beloofd heeft. Hij weet dat niets met Isaac zal gebeuren. Want anders maakt God de tweede gedeelte van zijn belofte niet waar. En met deze zekerheid kan hij ook tegen hun begeleider zeggen, nou, ik ga met die jongen verder om daar ginds neer te knielen. En daarna komen we naar jullie terug. Wij komen terug, zegt hij. Wij. Dus geen twijfel, Isaac gaat niet sterven. Het leven gaat verder. Dat hier is niet de plaats van dood, maar juist van leven en van toekomst. En dat is waarover de test van God gaat. Dat is niet de vraag of Abraham blindelings gehoorzaamt zonder zelf na te denken of dat wat hij doet goed of slecht is. Maar het gaat veel meer daarom dat hij God vertrouwt in dat wat hij belooft. En ons geloof wordt zo een leven lang op de proef gesteld. Het gaat daarbij niet om het blinde opvolgen van regels, maar daarom dat bij alles wat ons in het leven overkomt, we werkelijk vertrouwen op Gods belofte. Het is namelijk gemakkelijk gezegd, ja, ik vertrouw op God. Maar zullen we ook daadwerkelijk vertrouwen op God? En ook dan als het moeilijk is. Misschien net zo moeilijk als bij Abraham. Als het goed gaat in je leven, kan je makkelijk zeggen, ja, ik vertrouw op God. Maar als het slecht is en zwaar, kan je dat nog zeggen? Stel, we zouden bijvoorbeeld een rondleiding krijgen bij de politie. Inclusief, laten we zeggen, een speciale arrestatieteam met al hun gereedschappen en onder andere hun kogelvrije westen. Nou, goede bescherming, als op de politie geschoten wordt. En ze geven ook een demonstratie. Een demonstratie met een etalagepop, die gaan ze dan een kogelwerend vest aantrekken en ze gaan met pistolen daarop schieten. En dan gaan ze dus dan die vest weer afhalen. En je ziet aan de etalagepop geen enkel verwonding, geen plek die kapot is. Dus die kogelwerende vest die heeft het werk gedaan. Je kan daar overtuigd zijn. En nu komt de vraag aan u of ons. Dat die politieagent zegt, nou, wie wil nu zelf die vest aantrekken en daar gaan staan? Ja, dat ene te zien, dat is de ene kant. Maar zelf daar te staan, met de zekerheid dat hier toch niets kan gebeuren. Ik weet niet wie daar zo gemakkelijk rechtstreeks hier zou roepen. Dus dat pas is de echte test van ons geloof. Dat we volledig op God vertrouwen dat hij zijn belofte aan ons waarmaakt. Dat hij ons draagt ten allen tijden. Het belofte is niet dat ons leven perfect is. Maar dat bij alles wat in ons leven kan overkomen. Of dat wij verkeerd doen, het leven met God verder gaat. En dat is zijn belofte aan ons in Jezus Christus. Hij heeft zijn zoon
voor ons gegeven, zodat wij weten hoe voelt, hoeveel Hij eigenlijk van ons houdt. En Jezus' pijn aan het kruis, dat is die pijn van ons leven. En zijn opstanding is de verzekering dat wij niet bang moeten zijn voor de toekomst. Wat er misschien ook kan gebeuren. God maakt zijn belofte waar. Dat Hij ons niet alleen laat. Dat Hij samen met ons altijd een weg zal vinden. Ook zijn we zelf soms ook verdwaald. En dat is de zekerheid waarom wij ons niet bang moeten maar laten maken, waarom we niet bang moeten zijn voor al de momenten dat het leven ons zal uitdagen of ons als het ware op de proef stelt. God heeft voor ons gekozen, voor altijd. En dat is wat Hij ons heeft beloofd. Ik ben met u tot aan het einde van alle dagen. Amen. Niet zien en toch geloven, o Heer, leer het mij. Thank you.
Broeder Masseur, mag ik u vragen om de mededelingen van de artsenraad aan de gemeente door te geven? Geef, wil ik alsnog groeten broeder Geerling van de Noorderstadskerk Paramaribo. Broeder, dank u. Onze collecteplan, onze eerste collecte is voor onze eigen gemeente, onze derde collecte is voor beheerfonds en onze tweede collecte is voor de Centrale Raad. De volgende mededeling heb ik voor u. Zaterdag aanstaande 23 maart hebben we om 11:30 Betania dienst. En vandaag over een week, 24 maart, hebben we preekdienst onder leiding van dominee Linder. In onze nieuwsbrief van december 2023 en januari 2024 was er een formulier. En het gaat erover dat we onze nieuwsbrief willen digitaliseren. Natuurlijk kunt u kiezen of u kiest voor digitalisering of u kiest voor een papier zoals u het nu krijgt. En we vragen u om uw formulier in te vullen en in te leveren. Is uw formulier in ongerieden raak, u weet niet waar uw formulier is, kunt u bij de zaaldienst een formulier halen. Maar dan vragen we om het ter plaatse in te vullen. Maar als u kiest voor een papieren nieuwsbrief, dan gaan er extra kosten eraan verbonden zijn, een soort abonneegeld. Onze nieuwsbrief kunt u in ons winkeltje kopen. Op 27 maart hebben we uniteitsgebedswacht en in samenwerking met de Javaanse tak van de EBG en de gemeente Zeist. Om mee te doen kunt u een tekenlijst invullen en daarvoor moet u zijn bij zuster Meta Walden. Als u mee wilt doen met ons uniteitsgebedswa van 27 maart. Op 30 maart, eerste Pasen, om 11:30 hebben we de opstandingsdienst en om 11:15 paasdienst. We gaan op onze paas, die opstandingsdienst, gaan we alle broeders en zusters gedenken die ons zijn voorgegaan tussen Pasen van 2023 en Pasen 2024. Voor de nabestaanden die willen meedoen aan onze opstandingsdienst en onze paasontbijt, die kunnen hun naam uiterlijk 25 maart opgeven bij zuster Lydia Robinson. Die contactgegevens van zuster Lydia Robinson vindt u in onze nieuwsbrief of u kunt het halen bij de balie. In juni hebben we bazaar, van onze bazaar. Er is daaraan verbonden een loterij. Een lot kost 2 euro. U kunt ze natuurlijk alles snel verkopen door als u een boekje koopt of als u vraagt, een boekje vraagt en het binnen uw vriendenkring verkoopt. En zo'n loterboekje kost 50 euro. Vandaag hebben we weer eten verkoop. Een portie kost 9 euro. En vandaag is in de verkoop rijst met bruine bonen. Domri, dat waren de bekendmaken. Paasochtend heel kort, hè, want dat is natuurlijk die traditie die wij binnen de EBG hebben, dat wij eens in het jaar de mensen gedenken die overleden zijn. De meeste kerken doen dat altijd aan het eind van het kerkelijk jaar, hè, eind november. En dan staat het in het kader van het kerkelijk jaar altijd een beetje in dat teken van de wijsvinger. Hè. Jezus die terugkomt te oordelen de levenden en de doden, zoals we dat zeggen. Wij doen het bewust. Met paasochtend in de EBG in het teken van de opstanding van Jezus. En we gedenken de mensen juist tussen Pasen afgelopen jaar en Pasen dit jaar. Die namen worden dan genoemd. Maar dan weet ik ook natuurlijk dat hier natuurlijk veel mensen zijn die hebben iemand bijvoorbeeld in Suriname begraven. En dan kan je niet maar eventjes met de metro
naar Paramaribo gaan en daar eventjes dan op de paasochtend dus ook aanwezig zijn. En ook voor die mensen willen we de gelegenheid geven dat wij ook hier op paasochtend de namen noemen. Dus geeft u ze dan door van zuster Lida Robinson of van mij, dat wij dat dan op paasochtend ook kunnen doen. Ik wil wel één ding daarbij zeggen. Dat betekent wel dat u aanwezig bent. Niet dat u zegt van nou, ik lig lekker in bed, laat ze mensen maar daar. Dus de namen laat maar zeggen noemen. En ik kan u vertellen, paasochtend, daar begint de zomertijd. Dat is die nacht nog, laat maar zeggen, dus een beetje korter. Dus als u dat doorgeeft, bent u zelfs aanwezig. Zodat we met u dat samen kunnen doen. En dus dat dat ook voor u en voor de verdere weg die wij eigenlijk voor ons hebben om met onze rouw, met ons verdriet een plek te geven. Dat we dat dan ook op die manier dan kunnen doen. Dus u bent daarvoor dan ook van harte uitgenodigd om dat te doen. Kijk nog even naar onze gasten, broeder Gerling, Noorderstadskerk. Hoe lang blijft u hier? Drie weken. Dus, maar hebt u niet iets meegenomen voor ons? Precies dat bedoel ik. Maar dat geeft al warmte als u zelf hier aanwezig bent. En dat wij dus dat met elkaar mogen delen. We hopen dat u zich hier thuis voelt in de gemeente. En gaat u dan ook terug met de groeten dan van hieruit. Dus, maar net zo goed, familie Kleinhans, mooi. Dus u hebt net nog gehoord, hè? Gebedsdag, Uniteitsgebedsdag delen we tussen Zeist en onze gemeente en de diaspora. Delen we deze dag, dus mooi dat jullie hier zijn. En ik hoop dat jullie zich ook een beetje dus thuis voelen hier in deze gemeente. Dan kijken we... Nee, ik moet u nog de groeten geven. Ik moet u de groeten geven van zuster Eline Voort. We hebben al de laatste keren voor haar gebeden. Het gaat steeds beter met haar, maar ze moet zich nog behoorlijk gedijst houden. En zuster Voort, ik weet, u keek naar ons. Dus luister u goed naar dat wat ik zeg. Als u al niet luistert wat de doktoren tegen u zeggen... Luister u een beetje naar uw dominee, dus, want het is echt belangrijk. Hè? En we willen u graag hier weer zien, maar we willen graag dus dat het ook in toekomst verder goed met u gaat. En daarvoor moet u ook de nodige rust eerst dus hebben. En ik wil u nog vertellen dat wij natuurlijk aansluitend aan het einde van de dienst hebben we altijd... Dus de voorbeden. En de derde zondag van de maand zijn het altijd onze voorbidders van Standvasten. Die elke zondag voor de dienst eigenlijk aanbidden. Die dan ook deelnemen bij de voorbeden. Vandaag zal dat zuster Boldewijn zijn tijdens de voorbeden. En dan zie ik hier helemaal geen mensen die jarig zijn of iets te vieren hebben. Heb ik iets over het hoofd gezien? Is er iemand hier die nog iets te vieren heeft? Anders zijn het zeker mensen die via de stream verbonden zijn met ons. En die dan jarig zijn geweest, jarig worden. En voor hun willen we natuurlijk dan ook vandaag dat volgende lied zingen als een zegenslied. Ik mag u vragen om daarvoor op te staan dat wij al de mensen... Dus Gods rijke zegen voor de komende periode mogen toezingen. Dat zij dus juist op die periode dat nieuwe levensjaar in mogen gaan. Met juist dat bewustzijn dat God zijn belofte waar zal maken ook aan u. Presirina inimasra un alla di bribi. Nein.
Om het zingen van het volgende lied zullen wij de gaven inzamelen hier in de kerkzaal in 3 rondgangen. U ziet nog een keertje op de scherm waarvoor die bestemd zijn. We hebben het net al gehoord en die thuis of ook hier in de kerk kunt makkelijk ook geven via de QR-code die u dan ook hier dus op de scherm ziet. Zusters en broeders, God heeft de blijmoeder gegeven lief. Wij zullen tijdens dat wij de gaven inzamelen zingen. Biggie Jograni de om Masra Gado. En na het tweede couplet zullen wij dus een tussenspel hebben. En bij het derde couplet dan de gaven naar voren brengen. Biggie Jograni de om Masra Gado.
trooster en helper, u die was, die is en komen zal, u de barmhartige, steeds bereid ons een nieuwe kans te geven, want u bent vergevingsgezind, liefdevol en geduldig. U die vol liefde dag en nacht over ons waakt. Op deze dag willen wij opnieuw smeken om uw vergiffenis en genade. Help ons, Hemelse Vader, om ook in de lijdenstijd te blijven vasthouden aan uw liefde voor ons. Uw liefde die alle verstand te boven gaat. Want al zo lief had u ons, dat u uw enige geboren zoon gegeven heeft, zodat wij kunnen leven. Help ons om te blijven bidden voor de herder van deze gemeente, voor het bestuur en leden van onze gemeente. Maar wij bidden ook voor de EBG wereldwijd. Wij danken voor het woord van deze dag. Help ons, goede God, om de testen van het leven te doorstaan, wetende dat u altijd dichtbij bent en ons niet boven onze kracht zult beproeven. We houden ons vast aan uw beloftes. Wees u zelf de stille naprediker. En wees alstublieft in ons midden, elke keer wanneer wij in gemeenschap met elkaar zijn. Laat uw Heilige Geest om ons omringen. Sta ons bij, almachtige God, met de groei en opbouw van onze gemeente. Dank dat u zelf de opperbouwmeester wilt zijn. En zo bidden wij, liefdevolle Vader, dat uw Heilige Geest ons niet voorbij gaat, maar in ons blijft wonen om ons te begeleiden en te onderwijzen, zodat we dichter naar u kunnen groeien. We prijzen ons rijk, Heere Jezus, dat wij aan elkaar mogen vertellen dat u ons heeft vrijgekocht. Want er is niemand zo goed, niemand zo liefdevol en barmhartig als u. We prijzen ons rijk, Vader, dat we de Heere Jezus hebben die ons de ultieme liefde heeft laten zien. En danken in zijn naam voor de offerande van vandaag. Zegent u zelf de gaven en de gevers. En leid ons zodanig dat de offerande gebruikt mag worden ter ere van u en tot vreugde van mensen. We zeggen u dank, Vader, dat u ons telke keer weer aanspoort om ondanks zorgen en verdriet niet op te geven, maar juist standvastig te blijven bidden in het vertrouwen dat u groter bent dan alle moeilijke omstandigheden. In de liefdevolle naam van onze Heer en Heiland, onze Heer Jezus Christus. En zo, Heere God, bidden we niet alleen voor ons hier. Mensen hier in deze kerk, in deze gemeente. We bidden, Heere God, voor alle mensen op de wereld, waar dan ook, die juist u nodig hebben. Waar de uitdagingen van het leven soms zo groot zijn dat zij hun gevolgen wereldwijd voelbaar zijn voor iedereen. Bent u daar waar oorlog is en pijn en ziekte en verdriet en de catastrofes van dit leven groot en klein. En we bidden, Heere God, juist voor al de mensen die een dierbare hebben verloren. We bidden vandaag nog bijzonder voor de families Vreugd, Tel, Geimo en Codrington. Bent u degene die ook hun in hun armen vasthoudt en die warmte laten voelen die wij nodig hebben. Om al dat wat we los moeten laten een plek te geven in onze harten.
Heere God, we bidden voor de mensen die ziek zijn. Mensen die soms aan de grens tussen leven en dood zich bevinden. Mensen die weer bezig zijn om te revalideren en weer dus de straat op te kunnen gaan. We willen enkele namen noemen voor zoveel mensen meer die wij in gedachten hebben. Zoals die van zuster Jelle Schneider, van Wilma Rozenblad, van Marita Riskin, van Patricia Dankoor, van Geet Ter Haar, van Henry Helberg en Eddie Verlies, van Sarida Gerold en Jacinta Pinas, van zuster Eline Voorts, zuster Astrid van der Vijver en broeder Mo en broeder Theo. Zoveel anderen meer aan die wij ook nog denken. Heere God, we zijn blij samen met de mensen die op reis zijn gegaan. We willen hun een goede reis toewensen, Heere God, en dat u hen veilig weer naar huis brengt met vele nieuwe ervaringen en zegeningen. Komt u hier dan in onze harten. Want wij dan nu voor u liggen in de stilte dat waar niemand anders woorden voor kan vinden. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van een boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Laten we dan gaan in deze zondag en in de week die voor ons ligt met de zegen van de Heer. De Heer zegen u en behoed u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. In Jezus' naam, ja, amen. U al een heel gezegende zondag, een gezegende week. Wij sluiten hiermee. Er komen stromen van zegen. Blessings er komen. Bogo bogo. Come on.